Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van In Gesprek Met, deel 2, Ode. Ode aan Doe Maar, in dit geval. We zijn hier in het theater aan de Parade te gast. Hartstikke leuk. En mijn gast zit al te wachten. Hoe leuk is dat? Rob van der Ham. Rob van der Ham is hier aanwezig. En we kennen hem van onder andere Willem II. Ja, dat klopt. Wat doe je daar? Ik ben de heavy programmeur van de Willem II. Dus ik doe daar de hardere shows. Ja. Rock, metal, punk. Ja. En ik organiseer wel meer festivals daar ook. Binnenkort een festival genaamd Steuring Festival. Wanneer is dat? Zaterdag 1 juni. Rondom het thema is mentale gezondheid. En daar hebben we ook onder andere fresco staan. Mais, Pjotter. En dat zijn leuke brede line-up. Ja. Peaks, hard rock band. Wel grappig, want je zit nu hier in het theater aan de Parade bij Ode. En in dit geval is het Ode aan Doe Maar. En je zit in de jury. Ja, waar ga je op letten? Ja, originaliteit, creativiteit. Ik hoorde al wel wat creatieve dingetjes voorbij komen. Heel, heel interessant. Ja. En leuk. Daar ga ik vooral op letten. En ik hou van energie op het podium. En daar let ik sowieso op. Weet je wat de prijs is die ze winnen? De award. En? En een dag studio. Hoe vet is dat, hè? Ja, heel een vet. Studio. Ja. En dan ben je gejureerd door Rob van Ram. Ja, zeker. Godverdrie, dat is het, jongen. Overigens, mede-jurylid is Ivo Kooijmans. Natuurlijk ook van Willem II. Is ook te gast geweest bij ons. Ja. Een van de 500. Ik eindig altijd met een top 3. En dat kan van alles zijn. Ja. Best aan liedjes. Best aan... wat mij nou leuk lijkt, hè? Top 3. Rob van Ram. De top 3 van artiesten die hij eigenlijk in Willem II zou willen programmeren. Oh. Wow. En er zijn geen grenzen. Op 3. Ja. Eerst op 3. Op 3? Ja. Ja, Bruce Springsteen. Bruce Springsteen op 3? Ja. Nou, ik denk dat hij daar blij mee is. Ja, een mooi zo'n kleine show. Ik zou hem heel intiem graag willen zien, ja. Wie op 2? Op 2 de band Devil Driver. De Devil Driver? Ja, dat is... Een beetje harder. Klein beetje harder. Een beetje harder. briljant. Ik moet ook zeggen, ze zien er imposant uit. Ja, zeker. Ja. Maar briljante band. Zeker. Hard. Die zanger is fantastisch. Leuke man ook. Ja. Een paar keer ontmoet. Maar die zou je dus echt... Die zou ik... Dat is een droom. Daar ben ik al lang mee bezig. Ja, zeker. Maar dan kan er maar 1 de hoofdact zijn bij Rob van der Ham in Willem II. En dat is... The Gaslight Anthem. Even voor mij, voor mijn beeldvorming. Eind jaren 90? Nee, eind jaren 2000. Ja, 2000. 2009, 2010. Oh, oké. Okay. Ja, maar er zit ook een leeftijdsverschilletje tussen. Ja, ja, ja. Gaslight Anthem. Ja, maar dat is ook weer een beetje ruig. Ja, ruig, maar ook wel de rootsy New Jersey sound. Ja. En de fantastische band. Ja. Dat zit al heel lang in mijn hart. En die zou ik, dat zou ik mooi vinden. Die zijn weer bij elkaar. Dus. Hey, hartstikke leuk, Rob, dankjewel. Zeker, alsjeblieft. Succes met het jureren. Ja. En wij gaan eens even kijken hoe het ervoor staat. Zo direct in de foyer. Niet goed. Ik wil je niet verlaten, maar het voelt bitter zoet. Sommige dagen is er niks om te klagen, maar andere dagen zit ik met zoveel vragen. Zoals waar zijn we gebleven en wat is er aan de hand? En kan het ons wat schelen, onze koppen in het zand? Ik ben verdwaald in het heden, want ik leef in het verleden. Maar ooit was er een tijd dat het mij niet kon schelen. Nu lijkt het al kapot in 113.000 delen. En ik voel me nog verrot, maar wil die vraag met je delen. Is dit alles? Is dit alles? Is dit alles?
wat er is. Het vuur dat ooit brandde is al lang niet meer zo fel. Ooit leek de tijd wel stil te staan, nu gaat die razendsnel. Ik kan er niks aan doen, ik wil meer dan wat er is. Want als dit alles is, dan is er toch iets wat ik mis. We komen niks tekort toch, we hebben al elkaar. Kan tasten in het duister, maar ik zou niet weten waar. Je wil het vast niet horen, want die vraag valt zo zwaar. Maar toch ga ik hem stellen, want toch doe ik het graag. Is dit alles? Is dit alles? Is dit alles? Wat er is? Is dit alles? Goed, ja. En we zijn hier met gewoon Johan. Ja. Nou ben je natuurlijk al bij in gesprek met ooit geweest. Dat is al lang geleden overigens. Mm-hmm. Maar wat mij bijstaat is dat je doet heel veel projectjes om vooral jongeren te enthousiasmeren. Zeker. Waar komt dat vandaan? Nou, dat komt eigenlijk vandaan dat ik... ik was best wel op zoek naar een thuis, zeg maar. Gewoon toen ik in Den Bosch kwam wonen. Toen was ik 19, denk ik. Ja, het heeft even geduurd voordat ik mijn plek vond. Maar dat was in de muziek en in de muzerijen toen nog inderdaad. Nu huis 73. Waar mensen dus gewoon samenkomen voor eenzelfde passie. En toen dacht ik, hey, dit is vet. Hier voel ik me goed, weet je wel. Hier ben ik met mensen die hetzelfde ambiëren. En hun grenzen verleggen. En met elkaar gewoon leuke tijd willen beleven. Je schrijft je nummer zelf. En ze hebben altijd een boodschap. Ja, ik denk het wel. Ja. Meestal wel, volgens mij. Ja, meestal wel. Ja. Eerst deed ik boodschappen bezorgen en nu nog steeds eigenlijk. Ja. Nou, breng je ze op een andere manier, want je hebt je eerste EP uitgebracht. Ja. Gewoon doen. Ja, ik had het moeten meenemen eigenlijk. Maar we maken nu reclame ervoor. Gewoon doen. Dus van gewoon Johan. Ja. Toen viel het voor mij ook samen van, al heel lang wilde ik muziek uitbrengen, maar ik had ook zo lang twijfels en gewacht. Tot Jet Rebel eigenlijk, die had een keer in een interview gezegd van, moet je gewoon doen. En toen dacht ik, dat is ook zo. Ik kon hem toen een paar vragen stellen en toen dacht ik, Toen dacht ik van, oké, nu is het tijd. Het heeft lang genoeg geduurd. Ja. Ik had het eigenlijk misschien al veel eerder moeten doen, maar weet je, beter laat dan nooit. Dus iedereen die nog twijfelt om te beginnen met muziek maken, gewoon doen. Gewoon doen. Ja, het is echt nooit te laat. En mooi om... Om nog steeds jongeren te inspireren. Ja, zeker. Dat is gewoon... Ja, nee, dat vind ik van jou. Ik vind dat mooi dat jij dat nog steeds doet. Dankjewel. Nu ik zelf ook nog een beetje jong ben. Maar... Ja. De tijd vliegt ook, man. Dat is wel heftig. Ja, hè? Je bent nu? Nu 28. 28? Ja. Dan is het niet meer gewoon Johan. Dan is het Johan. Ja. Het is wel een beetje raar, want bijna 32 jaar. Ja. Eigenlijk. Ja. Maar... Johan, we eindigen altijd met een top 3. En dat kan van alles zijn. Mm-hmm. Mijn top 3 voor jou. De top 3 beste liedjes waarvan de jongeren geïnspireerd raken. Oeh, waarvan de jongeren geïnspireerd raken. Yo. Ja, ik luister over het algemeen best wel oude lullenmuziek. Dus, ja, nee, dat kan. Dan kun je ook door geïnspireerd raken. Dus ja, dan beginnen zeker. We op 3, hè, Johan. Oké. Dus oude lullenmuziek mag. Ja, maar dan ja. beginnen we op 3. Saturday Night's Alright for Fighting van Elton John. Want die zo lekker veel energie heeft. En dan zo van, we gaan feesten, het is weekend. Ja, even serieus, dat is 3 weken geleden toen hadden we iemand te gast. Die noemde exact hetzelfde nummer. Meen je? Er is nu Elton John tribute in de Willem II Poppodium. Ja. Het is jammer dat het samenviel. Ja. Anders, ik moest moest kiezen. Ja. Nou, dat is mooi. Elton John 3. Op 2. Op 2? Even denken hoor. Ik denk misschien Le Motat met 1 uurtje verliefd. Ja. Dat is een gast, volgens mij komt hij uit Rotterdam. En die heeft dus een nummer, 1 uurtje verliefd. Die moet je maar eens een keer opzoeken. Ja. Die is zo lekker catchy, een beetje dromerig. Een beetje heel chille, fijne vibe. En eigenlijk omschrijft het gewoon precies. Dat gevoel van 1 uurtje verliefd zijn. Die is gewoon wat iedereen wel kent. Dat je gewoon in de trein zit en je ziet iemand moois. En je denkt van,
wauw, weet je. Nou, je voelt ook echt wat. En, maar het is ook, ja, daarnaast ook weer, weet je, dat waait ook weer weg natuurlijk. Maar ik vond dat hij dat in dat liedje gewoon zo mooi heeft gevangen. En dat is een hele goeie. En op één. En de nummer één is toch Eerst Dit Alles van Doe Maar. Ik kan me ook zo goed herinneren dat ik die vroeger al hoorde. Mijn moeder luisterde dat veel. En als je die intro hoort, dan is het toch al gevoel daar van thuiskomen. Ga ik je verrassen, want er komt nog een hele speciale versie van Is Dit Alles. Vet. Dankjewel Johan. We zien elkaar snel weer. Lieve mensen, dan is het moment toch aangekomen dat wij u mogen introduceren. Hij staat klaar. Hij heeft vandaag zijn 500ste uitzending gemaakt. Hij heeft ook 500 mensen gesproken, dus dat kwam goed uit. Maar nog één ding heeft hij niet gedaan. En dat gaat hij vanavond voor ons doen. Hij gaat zingen. En weet je wat hij gaat zingen? Een nummer van Doe Maar! Hij wel! En we gaan niet zeggen wat het is. Je hebt het vanavond pas 7 keer gehoord. Maar dit wordt dan de 8e. En Jan-Willem wilde per se in de originele toonsoort. Nou, wij wisten niet wat dat was, maar hij wel. Ik zeg, zet hem op. Ja, heel spannend. Want wij hebben niks gerepeteerd van tevoren. Maar we gaan het gewoon doen. En ik weet zeker, op die originele versie gaan jullie gewoon uit volle borst meezingen. Inmiddels Leon aangeschoven. Leon, even voor de mensen thuis ook natuurlijk. Hoe was het hier om in theater te spelen? Uniek. Uniek natuurlijk, net een nieuw theater. Voor ons toch wel na de winterslaap ons eerste optreden weer. En dat is dan wel weer lekker om samen met het bandje weg te zijn. En nou, dan heb je een geweldig mooi podium. Dus dat is ja, een mooi begin van een nieuw seizoen. Ja, toch? Ja, zeker, zeker. Nou, ik sprak jouw collega natuurlijk.
En die had het een beetje over de samenstelling van de muziek. Hè? Dus de jaren 70, een beetje disco. En was dat ook muziek waar jij vroeger naar luisterde? Ja, als klein manneke vond ik dat altijd wel leuk. Ja? Ik moet wel zeggen, ik ben opgegroeid in de muzikaal gezien. Maar wel met ander soort muziek als wat wij nu spelen, zeg maar. Wat mijn vader was een echte diehard Egelander muzikant. Dus ik ben zeg maar met die muziek grootgebracht. Maar cool. In de jaren dat ik ging stappen en ging doen... Ja, dan was dat natuurlijk niet stoer om te zeggen... Nee. Absoluut niet. Maar wat draaide je toen je ging stappen? Ja, Earth, Wind & Fire, Toto, Michael Jackson kwam natuurlijk voorbij. Daar ontkwam je niet aan. Ja, dat was wel allemaal wel lekkere muziek uit mijn tijd. Ja. En zelf was ik ook wel redelijk fan van Yazoo. Oh, Yazoo? Ja, dat vond ik wel... Dat is wel weer iets anders. Ja, zeker. Ja. En de wat stevigere nummers vind ik ook altijd wel leuk. Ja, ja zoals? Ja, ik ben wel redelijk onder indruk van Anouk. Oh. Ik vind dat wel leuk als we Anouk spelen. Is net even wat steviger. Ja. En dat mag ook af en toe wat ruiger zijn, hè? Als je een paar... In je setlist, als je de 3, 4 70's hits, dan is het ook leuk om even een uitstapje. Ja, dat hoort er gewoon bij. En, ja. En dat streven we ook al na. Hè. Onze roots zitten wel in de soul disco. Maar we vinden het wel heel leuk om ook een zijstapje te maken. Ja, zeker. Jij zei zo mooi Yazoo. Was dat iets waardoor je middels vrienden of in een bepaalde scene terecht kwam? Hoe ben je bij Yazoo terechtgekomen? Ja, heel lang geleden stond ik op de camping en dan hadden we altijd een vaste disjockey, Peter van der Elst. Tuurlijk, dat is onze geluidtechnicus. Ja, nou, dat bedoel ik. En ik mocht vroeger dan met Peter op de camping mocht ik meedraaien. Oh. En ik legde dus altijd Yazoo klaar. Dus dat was wel een dingetje, zeg maar. Ja, tuurlijk. Ja, situation van Yazoo. En dan liefst de 12 inch, weet je wel. Ja. Dus zo kwam ik zeg maar in die scene. Ja. Bij Peter, ja, absoluut. Even tot slot. Ik heb altijd een top 3. Misschien is het dan het leukste om aan jou te vragen... wat was het beste concert wat je ooit live hebt gezien? Het beste concert wat ik ooit live heb gezien? Ja, en dan beginnen we op 3, hè? Je begint op drie. Ja, we moeten niet gelijk de nummer 1 meegeven. Oké, dan begin ik op 3. En dat is wel even geleden, dat was... Tina Turner in Ahoy? Ja, dat was mijn nummer 3. Zo. En misschien wel nummer 2, maar mijn nummer 1 is heel duidelijk. Was dat 82? 83? Ja, zo'n beetje. Ja, zo'n beetje. Oké, dus op 3 Tina Turner, ja. Live. In Ahoy. In Ahoy. Vind ik overigens nog steeds. Met gouden muziek. Ja. Spelen we ook trouwens met de band. Dus, okay. Dat is helemaal leuk. Hartstikke grappig. Nee, maar ik bedoelde eigenlijk, ik vind Ahoy... Oh, Ahoy is juist. Ahoy vind ik eigenlijk toch. Ja. Hè, dat heeft iets... Iets magisch. Ja, vind ik ook. Maar op 2. Moet ik even overdenken. Maar dan ga ik toch voor Earth, Wind & Fire in de Gelderdoom. Je hebt je live gezien? Zekers. 2,5 uur non-stop en ze hebben niet eens Boogie Wonderland gespeeld. Leon. Zoveel hits. Dat is echt super. Nee, maar buitensporig veel hits. Nee, absoluut. Maar ook nog in de tijd dat Lionel Richie erbij zat, hè? Ja, maar die was er toen al niet meer bij, hoor. Toen waren ze ook populair. Ja, zeker. Absoluut. Maar superband. Oude mannen waren het eigenlijk al. En dan nog zo swingen. 2 uur lang knallen, weet je wel. Zonder pauze en ervoor gaan. Ja, echt geweldig om te zien. Ja. Maar jij zei, ik weet al wie er opeens staat. Wat denk je dan? Ik heb geen flauw idee. Nee, voor mij is het heel duidelijk Toto. Oh, Toto? Toto op 1. In AFAS. Nee, echt? Vorig jaar. Vorig jaar nog. Toto kippenvel. Afrika kippenvel. Kent iedereen. Ja, zeker. En ik heb ook nog een zoon die drumt. Oh. Dus die is helemaal weg van Steve Caro en Toto. Dus samen naar Toto geweest. Ah, super concert. Echt geweldig. Nou, je zou er eigenlijk bijna een Toto-formulier voor gaan aanschaffen... Ja. Om te gaan kijken bij welke band jouw zoon dan gaat drummen. Wie weet zie je hem binnenkort nog. Hè? Hij drumt her en der en hij is bezig met de opstart van een bandje. Dus nu weet de volgende keer, Jan-Willem. Nee, heel goed. Dankjewel, Leon. Geen probleem. En Boekeloe staat nog te spelen, dus kijk maar even mee. Thank you.
Hier staan we bij de jury. We zijn natuurlijk benieuwd wie er gewonnen heeft. Wat heeft de doors... Dus nog niet verklappen. Wat heeft de doorslag gegeven? Creativiteit. Let's hear it. Toen ze ons vroegen, zeiden ze... Doe maar even jureren. Sinds een dag of twee zijn we ermee klaar. Wij hadden bijna de nachtzuster gebeld. Omdat de keuze erg moeilijk was. En het maakt ons radeloos. Deze originele uitvoering, mash-up en swingende variant van 32 jaar is dan ook de winnaar. Gefeliciteerd, line-up! Ja, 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 ja. Mark, een hartelijk applaus voor de jury! Jazeker! En daar komt line-up! Ja, en de uitreiking gaat geschieden hier. De award, de Ode Award. Ja, nee, ja, Ivo, tuurlijk, aan jou de eer. Aan Ivo de eer, hartelijk gefeliciteerd. Line-up. Ja, ja. Proficiat, proficiat. Er is geen slotnummer voor jullie, maar wel een oorverdovend applaus. Ja, dit was dan echt het einde van de aflevering 501. Hier vanuit Theater aan de Parade.
superleuk event. En ik hoop dat, dat de smaak te pakken, dat men de smaak te pakken heeft gekregen. En dat we voor 2025 weer zo'n editie zouden kunnen maken. Nogmaals dank voor het kijken hier op DTV naar In Gesprek Met. Vanuit het theater aan de parade zeg ik heel graag tot volgende week. Hoi.